Welkom terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul. Vandaag gaat mijn reportage over het nieuwe model van Benimar Tesoro 463. Dit is het nieuwe model uit 2022. In de loop van deze video gaan we iets verloten. Dus blijf kijken om te zien hoe u dit kunt winnen. Dit model is 7,43 meter lang, 2,30 meter breed en 2,89 hoog. En is uitgerust met een Ford Transit motor, de TDCi 2 liter. Deze camper is toegelaten voor 5 personen. Het maximale toegelaten gewicht is onder de 3500 kilo, dus betekent dat je deze gewoon met een B-rijbewijs kan rijden. Verder heeft deze camper verstevigde vering en een verbrede achterras. Voorin in de cabine vinden we ABS, ESP, ASR, airbags, cruise control, Ford Radio CD-speler, elektrische ramen en spiegels, een lederen stuur met hoogte- en diepteverstelling en een goed opbergvak boven de cabine. USB-oplader, in hoogte verstelbare bestuurders- en bijrijdersstoel, draaibaar met armleuningen, een snelheidsregelaar en begrenzer. De spiegels kunnen ontdooid worden en vervolgens op het stuur vinden we de radiobediening. Hier hebben we de aansluiting voor 220 volt van buitenaf. Hier komen de afvoergassen naar buiten van de verwarming. En hier kunnen we vers water innemen. Achter dit deurtje bevindt zich een cassettetoilet. En achter het volgende deurtje kunnen we spulletjes opruimen. Dan hebben we achter nog een grote garage. Zoals je ziet, mooi afgewerkt van binnen. En die kunnen we ook openen vanaf de andere kant. Een opbergvak. En we kunnen ook de garage verwarmen. En hier zitten dan de verwarmingsgaten. 12 volt en 220 aansluiting. En achter bevinden zich mooie ronde lampen. Achter het wiel zit een trekmechanisme om het grijs water af te kunnen voeren. En een markies over de gehele breedte. De firma Roulotte heeft ons dit geschonken. Dit is een toaster. En deze toaster die kan je gebruiken als toasthouder, maar je kan ook op gas broodjes toasten. Niet al onze kijkers hebben een camper. Dus vandaar dat je dit ook makkelijk overal kan gebruiken. Ook thuis als je gas hebt. Of ook als je een caravan hebt. In een tent weggaat. Deze kan je winnen door eenvoudig op ons kanaal te abonneren. En even in het commentaar hieronder te vermelden in welk land ik ben. En over 2 weken maken wij de winnaar bekend in onze video. De camper heeft een mooie lichte vloer en mooie lichte kastjes. De buitendeur heeft een vuilbakje. En we kunnen ook de ramen verduisteren. Een panoramaruit aan de voorkant kunnen we ook verduisteren. En achter is er een trappetje waar we uit kunnen klappen om in te stappen in bed.
Of we kunnen ook het bed vergroten. Omdat het 2 enkele persoonsbedden zijn, kunnen we er een stuk matras tussen zetten. Er is voldoende kassenruimte aanwezig. De ramen laten zich makkelijk openen. En ook weer makkelijk sluiten. Een vliegengordijn. En ook een verdonkeringsgordijn. Alle ramen hebben die. Van achteren kunnen we via een deurtje ook in de garage komen. En onder de bedden bevinden zich ook nog kastruimtes. Een separate douche. En in het toilet hebben we ook nog genoeg kasruimte. Mooie spiegel. En een dakrampje. Een toilet. En ik heb hier binnen genoeg zitruimte. Naast het toilet hebben we ook nog een kastje waar een wc-inrol in past. En het toilet kunnen we doorspoelen via die blauwe knop. We hebben hier ook nog een deur, zodat we het achtergedeelte kunnen afschermen van het voorgedeelte. Een ruim woongedeelte met 2 banken. Een ruime tafel. Ook hier kasruimte voldoende. Boven de deur hebben we het controlepaneel. Daar kunnen we van alles controleren. Hoe vol de accu's zijn van het woongedeelte en de auto. Hoe vol de tanks zitten. Licht schakelen. En naast het controlepanel bevindt zich de Truma. Hier kunnen we de verwarming overschakelen. Vervolgens nog een televisie. En onder de televisie een mooie spiegel. Onder een van de banken bevindt zich alle elektronica en de omvormer. Alles mooi weggewerkt, overzichtelijk en makkelijk te bereiken. En onder de andere bank bevindt zich de verwarming en de waterpomp. Het bed voor kunnen we elektrisch laten zakken. Er is voldoende licht en ruimte. En het gaat ook weer elektrisch omhoog. Vind je deze video nou interessant? Vergeet dan niet te abonneren en een duimpje, dat waarderen we ook zeer. En vervolgens een gasfornuis met 3 kookpitjes. En naast het gasfornuis bevindt zich dan de spoelbak. Er is ook nog een beetje werkruimte over.
In de keuken hebben we ook voldoende kasruimte. Het zijn mooie diepe kastjes. En mooi afgewerkt met een biesje. Een bestekla. Daaronder hebben we nog een kast. En onder de spoelbak hebben we ook nog een kast waar we nog van alles in kunnen opbergen. Dan hebben we nog een koelkast, 142 liter inhoud met een aparte vriezer. Wij bedanken jullie voor het kijken naar deze video en hopelijk zien we jullie terug bij de volgende video.